Frits de Jong. Opstellen. Lynette Veenenkamp, het rint aan het einde van de paardendagen. Hoe is het tot nou te gaan? Geweldig, heel goed. We hebben prachtig weer gehad, een dikke bui vanmiddag. Als je om ons heen kijkt is het veel erger geweest. We hebben weer hartstikke veel mensen. En we zitten midden in het showprogramma, dus het is, gaat heel goed allemaal. Vorig jaar had je het voor het eerst uitproberen met intree. Had je het idee dat ik minder mensen opleveren had? Ja, we kunnen het nou nog niet zeggen, de entree is nou ook nog niet gesloten. Maar vorig jaar heeft het zeker niet minder mensen opgeleverd. Nee, is heel goed gegaan. Juster weer de paardenmarathon. Hoe je dat ging? Ook goed. Het gaat allemaal goed. We hebben wel een incident gehad, maar uiteindelijk is het ook allemaal goed afgelopen. Dus ja, een prachtige wedstrijd, mooi weer, veel publiek, dus heel tevreden. Nou, we zijn even in het Takemeersje, jubileum. Zit er dan nog wat bijzonders in de planning? Ja, we maken er wel wat extra's van. Wat precies, dat ga ik nog niet vertellen. Maar wat wel bijzonder is dat we het Nederlands kampioenschap marathon hebben toegewezen gekregen. Voor de klasse 2 en 3. Dat is niet tijdens de paardendagen, maar dat wordt in september verreden. Is het dan zo dat je hem alles weer opnieuw opbouwen maakt of bloot het steen? Nee, we bouwen de hindernissen voor de paardendagen volgend jaar zo dat ze ook in de NK gebruikt kunnen worden. Ja, en de NK is natuurlijk wel heel bijzonder dat je hem dat binnenhelje. Hij hem er hut van lobbyen maakt? Nee, helemaal niet. We zijn 3 jaar geleden zijn we een impulswedstrijd geworden. En toen zijn we in contact gekomen met de bond. Er lopen hier ook wat mensen rond van de bond. We hebben ook hun ondersteuning bij de hindernisbouw. En ze hebben gezegd van nou, we willen dit jullie wel toewijzen. En dat is wel bijzonder als je wilde wedstrijd bent gestart. Dat je nou een NK mag organiseren. Dus daar zijn we wel trots op. Ja, en betekent dat ook dat je hem vaker dan zij het organiseren kunnen? Dat weet ik niet. Ik denk dat we volgend jaar eerst eens moeten kijken hoe we dat allemaal gaan organiseren. Want het zijn wel 2 evenementen. Dus nou, dat wordt ook nog wel even een klusje. Had ik op moeten. Ja. Ik zal het dus even veranderen. Jullie zijn weer stout. Minder nog wensen naar van hier? Ach, zijn altijd wensen. Ja, we moeten dit eerst eens evalueren. Ik zou heel blij zijn als het straks klaar is. Hoewel ik het nou ook heel geweldig vind dat het nog loopt. Maar dan moeten we even om de tafel en kijken van wat wel, wat niet en wat moeten we anders doen. Er zijn altijd punten, ieder jaar weer. En bij de vrijwilligers kon je hem dit hier lekker rondkomen? Ja, zomaar. Ja, dat is altijd helemaal bijzonder. Vrijwilligers komen uit alle hoeken en gaten. Soms zie je ze een jaar niet en dan komen ze weer ineens tevoorschijn. Ook de sponsoren hebben ons dit jaar weer geweldig bijgestaan. Dus we hebben echt niet te klagen over hulp van alle kanten. Ik praat dus met een hele tevreden Lynette Veenenkamp. Ja, op dit moment wel. Nou, ik wens je nog heel veel succes en bedankt. Dankjewel. En twee elkaar, van goed naar buitenkant, geef elkaar ruimte. En laten we even